87 pounds and 500. Sold for 85,000 by number Palermo. Hallo, ik ben Jeroen Rijk. Ik ben de Senior Vice President voor Ritchie Brothers Auctioneers in Europa. We zijn vandaag in Meppen. Vandaag hebben we ons een jaarlijkse veiling, of we hebben verschillende veilingen per jaar in Meppen. We hebben zo'n 1000 machines die vandaag onder de hamer gaan, waarvan er al een groot deel verkocht is. Hierachter hebben we een mooi voorbeeld staan. Dat is half deze middag is die verkocht. Hij staat nu weer geparkeerd. Deze unit achter ons, daarvoor is die voorgereden. We hebben een theater. De machine stopt. We hebben onze klanten daar zittende. Auctioneer die begint. En dan wordt die machine uiteindelijk aan de laatste bieder wordt die verkocht. Alles wat hier verkocht wordt, het heeft geen minimumprijzen. Dat met andere woorden, alles wat hier staat, dat wordt ook daadwerkelijk verkocht. Dat is iets wat wij als bedrijf zijnde al 55 jaar doen. We werken wereldwijd. Het is van oorsprong een Canadees bedrijf. Begonnen in 1958 buiten Vancouver. Vanuit Vancouver zijn we Amerika ingetrokken. Zo zijn we in Europa terechtgekomen. In Europa zijn we op het moment in 25 jaar zijn we bezig. Engeland zijn we daar gestart. Vanuit Engeland naar Nederland gekomen. Poort van Rotterdam, logistisch punt. En daar zijn we onze Europese expansie begonnen. En van daaruit zijn we eigenlijk heel Europa ingetrokken. Met als resultaat hier vandaag een vestiging, een eigen vestiging in Meppen, waar we zo'n 60.000 vierkante meter aan grond hebben liggende. En waar we jaarlijks 3 hoofdzakelijk landbouwveilingen houden. En waar we dan zo'n gemiddeld tussen de 900 en 1200 items verkopen. Zo'n 1100 geregistreerde mensen hier vandaag gehad. Mensen van vanuit heel Europa. En op hetzelfde moment wat we ook doen als wij hier on-site verkopen, wordt ook online verkocht. Met andere woorden, op het moment dat die machine hier achter ons verkocht wordt, misschien dat er iemand achter zijn computer zit in Scandinavië en die heeft de mogelijkheid om op dat moment, op hetzelfde moment mee te bieden. Dus het kan zijn dat iemand vanuit Scandinavië, vanuit zijn kantoor of vanuit zijn keuken of vanuit zijn woonkamer meebiedt. Of tegen iemand biedt die hier lokaal aanwezig is. Wij zeggen altijd, dat is het beste van twee werelden. En dat is de on-site en de online wereld. Volgende veiling is gepland voor maart. Ons doel is om toch op Europees gebied ditgene wat we hier doen te kopiëren. Met andere woorden, wat sterker te worden in het agrarische sector. Hier in Meppen, als je tegenwoordig in Europa praat je over een landbouwveiling en dan hebben de mensen al over Meppen. En we willen dus ook wat sterker worden in Spanje, in Italië, in Frankrijk, in Engeland. Omdat het gewoon een markt is waar nog zoveel te doen is. En er zijn nog niet veel, laten we zeggen, andere bedrijven die datgene doen wat wij doen. Your turn. Sold for $97,500, buyer 149. 149's a buyer. On bring on the next one. New Holland this time.
3,000, 2,500, 25, 2,500, 25, 25, 335, 35, pull, front 1,000, 4,500 and 45, 2,500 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 and 45, so 4,000.